Dus als er wordt gezegd emissiehandel is dood, dat is echt zo'n onzin. Het is hartstikke levend. 10.000 bedrijven die rapporteren alles netjes. Het systeem is klaar om met meer ambitie voorlopig bruikbaar te zijn. Waar we even moeten wennen is dat CO2 niet de driver zal worden van innovatie. He, misschien is CO2 een soort co-benefit van innovatie, van energiebesparing, werkgelegenheid, dat soort zaken. Maar het systeem is klaar. Het staat klaar om meer ambitieuzer gebruikt te worden. Er is heel veel kritiek op dit moment op het emissiehandelssysteem. Aan de rechterkant zou je kunnen zeggen, de kritiek is dat men geen ingrepen wil, want het werkt prima. Nou, dat klopt eigenlijk niet, hè, want emissiehandel is niet een marktinstrument waar je niet mag ingrijpen. Emissiehandel is juist een interventiesysteem. Er wordt juist in de markt ingegrepen. Er worden andere prijzen gegeven aan goederen en producten. En nu de prijzen zo laag zijn, moet de overheid als het ware ook ingrijpen. Ik kan me herinneren, ik heb een keer met Heertje gesproken, de hoogleraar economie. Die zei me van emissiehandel is eigenlijk een mechanism design. Hè? Het mechanisme ontwikkeld door regeringen om een publiek doel te dienen, hè, emissies naar beneden halen, met een prikkel. Een prikkel om innovatie betaalbaar te maken en dat soort zaken. Nou ja, de overheid moet dan regelmatig interveneren, kijken of die prikkel nog werkt, of het doel nog wordt gehaald. Nou, dat vindt dus nu plaats en interventie is nodig. Nou, aan de linkerkant is kritiek op het emissiehandelssysteem omdat de prijzen te laag zijn op dit moment. Hij is nu 3 euro per ton. Nou, dat is ook qua economie erg laag. Hè. De economie is iets van 30% naar beneden gegaan sinds de crisis. En de CO2-prijs 80%. Dus daar is wel een mismatch. Dus daar moet ook iets gebeuren. Maar het zou ook raar zijn als je nu een hoge CO2-prijs zou hebben. En je moet mensen ontslaan en fabrieken sluiten. Dat klopt ook niet. Hè, dus dat de prijs laag is, dat is op zich niet een probleem. Hè, want die wordt netjes gedistribueerd over Europa. Dus aan beide kanten zou je zeggen, de kritiek klopt niet. En ik moet er ook concluderen dat het emissiehandelssysteem op zich werkt. Hè. Het doet wat het moet doen. 10.000 bedrijven in Europa houden zich aan de emissienormen, die verifiëren dat. En die betalen er ook voor. En ik denk dat wat er moet gebeuren is twee dingen. Aan de ene kant is langzaam de ambitie weer opschroeven. Dat past misschien niet zo in de crisistijd, dus daar moeten we langzaam naartoe. Als die ambitie omhoog gaat, dan zal we ook meer innovatie zien. Het tweede wat moet gebeuren is, wij moeten leren om te gaan met crisis zoals deze. We hebben nooit voorzien dat de economie zo'n ontzettende dip zou maken. En wat we eigenlijk moeten regelen is in het emissiehandelssysteem inbouwen een soort carbon bank. Hè? Dat je zegt van het maximaal aantal beschikbare emissierechten voor het milieu, dat is gelimiteerd. Maar een carbon bank moet dan elk jaar kijken van aan de hand van de groei van de economie, of die meer of minder moet veilen. Nou, en dan zakken de prijzen niet zo diep en dan hou je toch het systeem goed gaande. Er leeft bij het publiek misschien wel het idee dat China bijvoorbeeld misbruik van maakt door rechten op te kopen en dan de vervuiling gewoon maar door laten gaan. Nou, China zegt eigenlijk iets anders. Hè. China zegt van, wij moeten ook zo ontwikkelen. Dus wij willen niet meedoen, hè, met de CO2-normen. Het is ook niet zo dat zij rechten inkopen. Ze hebben eigenlijk heel veel emissieruimte. Ze hoeven niet te kopen. En ze verkopen zelfs reducties. China is altijd een heel interessant verhaal. Hè. Er wordt vanuit ons verteld van, ja, het is niet eerlijk. Hè. Wij vervuilen hier en China gaat nog meer door. Dus als wij hier schoner worden, verschuift alles naar China. Dus dat lukt nooit. Nou, daar zeg ik altijd van, de emissies in China op dit moment zijn eigenlijk onze emissies. Hè? De economie draait hier nog redelijk, de kosten zijn hier redelijk beperkt, omdat we heel veel dingen uit China laten komen. Dus dat zijn eigenlijk onze emissies, dus daar moeten we ook voor betalen. Dus ik zie het meer als een soort samenwerking die nodig is. De kreet, de emissiehandel is dood, die klopt dus niet? Dat klopt niet. 10.000 bedrijven monitoren elk jaar, die verifiëren elk jaar. De prijzen zijn niet hoog, hè? Maar er zijn veel meer dingen dood. Hè? Mensen kopen minder kleren, minder boeken, minder apparaten. Alles wacht nu op dit moment af, maar het systeem is klaar, omdat zodra die ambitie omhoog gaat, om het weer te laten werken. En ja, emissies kosten nog steeds geld, niet zoveel. Maar het is wel zo, als je emissies gaat besparen, energie gaat besparen, krijg je nog een extra bonus in emissierechten. Dus ik zie het niet zo heel negatief.